De stichting Welzorg Suriname die heeft er op vrijdagavond 2 februari een netwerkborrelavond gehouden voor stakeholders van de bouw, woon- en huishoudsector. Wij van TBN Prime Alert die zijn er ook hier aanwezig geweest en we hebben er met de hoofdcoördinator gesproken, tevens de voorzitter van de stichting. En vol enthousiasme vertelt hij over de huishoudbeurs die nu een begrip is geworden in de Surinaamse samenleving. 11 jaren lang wordt de beurs gehouden en het zijn er pieken en dalen gegaan, maar Suriname die heeft er volste vertrouwen in voor wat betreft de stichting Welzorg Suriname voor het organiseren van de beurs. Jaarlijkse netwerkborrel voorafgaan aan de beurs die we organiseren en het is voor de 11e keer. Ja. En wat is de bedoeling van zo'n avond? De bedoeling is dat we nodigen in elk geval alle stakeholders uit om deel te nemen aan de avond. En dan kunnen ze lekker komen netwerken, nieuwe partners ontmoeten, nieuwe collega's, nieuwe bedrijven. En ja, de naam zegt het al, netwerken. Dus men gaat kennis maken met elkaar, van gedachten wisselen, elkaar leren kennen in hun producten, in hun diensten. En zo met de bedoeling natuurlijk om na de avond partnerschappen te creëren, om samen dan op een andere level te komen met hun bedrijf. En in de 11 jaren, waartoe is de beurs uitgegroeid? Nou, de beurs is uitgegroeid, net wat je daarnet al zei, tot een begrip in de samenleving. Maar om dat een beetje specifieker te zeggen, mensen kijken uit naar die beurs. Het helpt ook heel veel mensen in kosten besparen om research te doen wanneer ze gaan bouwen. Want belangrijk is natuurlijk, als je gaat bouwen, dat je heel veel informatie inwint van waar begin je. Over je financiën, aannemers die je nodig hebt, interieurbouwers, percelen die je moet zoeken. En je begrijpt zelf, als je die informatie allemaal één voor één moet gaan opzoeken, dat kost heel veel geld. Dus de beurs draagt bij om die kosten te besparen, omdat je op één centrale plek al die informatie hebt. En dat hebben de ondernemers ook, dat weten ze ook, dus vandaar dat ze ook elk jaar weer meedoen. We hebben ondernemers die dit jaar voor de 11e keer gaan meedoen, maar we hebben ook heel wat nieuwe aanmeldingen binnen. Dat zijn ondernemers die inderdaad het nut van zo'n beurs zien. En ik heb net gesproken met wat nieuwe ondernemers die zich hebben aangemeld en ze zien er naar uit om op de beurs te staan. Ja. Waarop stond de teller het eerste jaar en nu 11 jaar verder? Wat bedoel je met teller? Met stakeholders, met deelnemers? Ja, we zijn zoals iedereen, elk bedrijf, zijn we klein begonnen. Het eerste jaar hadden we denk ik 50, 60 deelnemers. We zitten nu begin februari en we hebben al meer dan 80 ondernemingen die zich al hebben aangemeld. Dus dat geeft al aan hoeveel vertrouwen men heeft in de organisatie en in die beurs, om het zo goed te zeggen. En qua bezoekersaantal, we hadden jaarlijks tussen de 12.000 en 15.000. Bij de vorige editie vorig jaar hebben we meer dan 20.000 bezoekers gehad. En u bent 11 jaar geleden met een bepaalde visie, met een bepaalde doel, de beurs begonnen. In die 11 jaren, zegt u dat u die doelen wel hebt kunnen bereiken? Nou, je streeft altijd naar perfectie. Dus maar de doelen die we voor ogen hadden, dat is voor een groot deel eigenlijk, hebben we die gehaald. Maar net wat ik zeg, je gaat altijd streven naar perfectie. Er komen nieuwe bedrijven erbij. Er is altijd nieuwe ontwikkeling in de bouw- en woonsector. Dus je blijft het doen om die nieuwe innovatieve ideeën, de nieuwe bedrijven die er komen, om ze te accommoderen. Dus eigenlijk ga je nooit je einddoel halen, want er is eigenlijk geen einddoel. Er is altijd ontwikkeling erin. Maar qua organisatorisch hebben we onze doelen wel bereikt. Is er wat in die afgelopen 11 jaar dat u toch wel graag had willen bereiken, maar dat om de een of andere reden niet gelukt is? Is er iets? Niet dat ik zo direct erop kan komen. Ik heb wel, we hebben daarna gestreefd om de participatie ook van de overheid meer en meer op de beurs te laten zijn. En dat is ons vanaf vorig jaar redelijk gelukt. Het ministerie van Openbare Werken die stond er vorig jaar en dit jaar gaan ze ook samen met andere stakeholders vanuit de overheid ook participeren aan de beurs. Dus dat stukje hebben we in principe ook al gerealiseerd.
En met de ontwikkelingen nu in olie en gas, dat is natuurlijk, dat zijn de ondernemers in het buitenland ook niet ontgaan. Dus we hebben gemerkt dat we ook buitenlandse aanmeldingen hebben. We hebben ook gericht gespeeld op die landen die in principe er baat bij hebben om op zo'n beurs te staan. We hebben bijvoorbeeld een bedrijf van Dubai die gaat meedoen. We hebben uit Barbados en Sint Maarten ook al aanmeldingen binnen. Die gaan over vooral nu wat zo'n of een hot issue is in Suriname. Dat is die watervoorziening. Zij gaan het hebben over watervoorziening, waterzuivering. En zo hebben we ook andere landen benaderd. Waar er Nederland en België hebben we ook bedrijven benaderd. Er zullen uit Nederland ook wat bedrijven meedoen. Dat zijn diaspora, de zogenoemde diaspora die bezig is in de bouwwereld, die doen ook mee. En we hebben ook uit België een zwembadbouwer die gaat meedoen. Dus zo hebben we ook een beetje internationaal tintje gegeven aan deze editie. Waarin zit de uitdaging voor u om dit, om dit steeds te organiseren? Nou, het feit dat men wat heeft aan die informatie. Als je dan research doet, dus na de beurs evalueert, dan zie je dat mensen er echt tevreden mee zijn. En dat geeft die drive om door te gaan. Vorig jaar bij de opening hadden we een jonge Surinamer die zijn verhaal kwam doen wat de beurs voor hem heeft betekend. Hij droomde van een huis bouwen en door de informatie verkregen op de beurs heeft hij inderdaad zijn huis in 3 jaar kunnen realiseren. Dat soort momenten die geven Jan de push om gewoon door te gaan. Ik weet dat die organisatie in het verleden ook nog een beetje andersoortige beurzen heeft geprobeerd om te organiseren. Ja, hoe zit het daarmee? Nou, we hebben niet geprobeerd, we hebben die beurzen georganiseerd. Ja, ja. We hebben de Beauty and Health beurs gedaan, ja. We hebben de Love and Marriage beurs gedaan. We hebben de huishoudbeurs apart gedaan, de vakantiebeurs. Ik moet zeggen, het vergt heel veel energie, tijd om een beurs te organiseren. En als zo'n kleine organisatie, met de tijd dan heb je dat mensen gaan en komen uit de organisatie. Dus we zitten nu qua infrastructuur en logistieke zaken nog. We denken na om die beurzen dan weer op te pakken. En we kijken ook vaak naar sociaal-maatschappelijke factoren. En om een beurs daarover te organiseren. Maar ik moet zeggen, ik mis die beurzen zelf ook. Hoor. Maar ja, er komt zoveel bij kijken om die beurzen te doen. En organisatorisch redden we het. Dit is al een hele grote beurs. We zijn een jaar lang bezig ermee. Dus als we straks meer mensen hebben in het bestuur die dan kunnen meewerken. En dan gaan we het zeker weer oppakken. Ja, welke impact heeft COVID toen gehad op het organiseren van de beurzen? Nou, zoals iedereen, elk bedrijf, vooral met evenementen, heeft het ook een impact gehad voor ons. Daarom waren we 3 jaar gestopt. Want 2 jaren lang kon je echt niks doen. Daarna heb je de economische situatie gehad. En dus dat heeft ook een jaartje, hebben we ook een jaartje een pauze ingelast. Maar vanaf vorig jaar merken we dat er weer genoeg animo is om het te doen. Wat kostte 11 jaar geleden het organiseren van een beurs en wat kost het nu? Nou, 11 jaar geleden heeft het veel meer energie gekost. En veel meer geld natuurlijk, omdat het begin was. Maar nu, je kan zeggen ja, het is een beetje routine, maar het is elke keer weer nieuw. Er komen nieuwe bedrijven, nieuwe ideeën. Dus qua energie kost het evenveel. Maar ik denk dat je het doet qua geld natuurlijk. Het is veel meer geworden. Alles is duurder geworden. Dus het kost heel veel geld om zo'n beurs te organiseren. En zoals je weet werkt onze organisatie nooit met sponsoren. We hebben altijd uit eigen middelen en een bijdrage van de exposanten die meedoen. Daarmee doen we het. Maar je moet innovatief zijn en het lukt. En de exposanten die eisen steeds meer, die worden steeds kritischer? Nou, inderdaad, ze worden steeds kritischer, terecht ook, want de ontwikkelingen zijn er. Ik bedoel, we leven in een andere wereld. En ze eisen meer, maar ze krijgen in elk geval waarvoor hun bijdrage, laat ik het zo zeggen. We gaan altijd kijken naar hun eisen en we voldoen daaraan. En we
We begeleiden ook hoor, we doen een heel traject met de bedrijven die meedoen. Vanaf deze avond bijvoorbeeld, we organiseren alvast een netwerkborrel, zodat ze elkaar leren kennen. En hoe meer de beurs nadert, zijn we nog bezig met ze. We geven ze bijvoorbeeld een training door een professionele trainer. Hun beursbewoning wordt door ons getraind om zo professioneel mogelijk op de beurs te staan. Dus we proberen de beurs elk jaar weer op een andere level te brengen. En dat werkt. Dus de eisen die ze hebben, daar gaan we zoveel mogelijk aan moeten voldoen. En heeft die organisatie eens onderzocht wat ook de bezoekers graag willen? We hebben elk jaar evaluatieformulieren voor de bezoekers. En daaruit kunnen we uitmaken wat men mist op de beurs, wat men anders zou willen zien. Een voorbeeld aanhalen, wat ze willen. Wat ze niet op de beurs tegenkomen. Nou, laat me een goed voorbeeld aanhalen. Ja. We hadden de beurs vanaf 2011 zijn we begonnen met de bouw- en woonbeurs. En na 8 jaren evaluatie merkten we dat mensen ook de huishoudsector erbij wilden hebben. En terecht ook, want om een voorbeeld te noemen, als je keuken gaat bouwen tegenwoordig, dan wordt je keuken op maat gemaakt. Dan heb je je koelkast die je al in principe moet hebben voor de afmetingen, je gasfornuis, je vaatwasser, je magnetron, alles moet je al eigenlijk gekozen hebben, keuze hebben gemaakt voordat men je keuken op maat kan maken. En al dat soort huishoudelijk apparatuur heb je natuurlijk die warehuizen voor nodig om die informatie te hebben op de beurs. Dus daardoor hebben we dan de huishoudsector ook erbij gevoegd. Kijk, de huishoudsector is breed, maar we hebben het gefilterd en dat deel van de huishoudsector dat aansluit bij de bouw- en woonwereld, hebben we dan toegevoegd aan de beurs. Dus dat is een voorbeeld van wat de evaluaties ons hebben geleerd. En los daarvan, we hebben vanaf vorig jaar ook een app ontwikkeld, Exposure. Als men die app installeert op een telefoon, dan heb je alle informatie over de deelnemende exposanten en hun bedrijvigheid. Maar ook, we bieden ook gelegenheid aan bedrijven die niet meedoen aan de beurs, maar ook in die sectoren zitten, om ook te komen op die app, zodat men overal ter wereld, ook onze diaspora, als ze willen bouwen in Suriname, kunnen ze die app raadplegen en dan hebben ze alle informatie waar ze moeten starten, financiële instellingen, verkavelen. Ze kunnen iedereen terugvinden op die app. Dat is ook een ontwikkeling die we hebben meegemaakt in al die jaren. En dat komt eigenlijk door de vraag uit de evaluaties die we hebben gehouden. Je ziet dat mensen dat nodig hebben omdat ze na de beurs toch nog die bedrijven willen terugvinden. Waarin zit de kracht van die organisatie, zegt u? Nou, de kracht van de organisatie is het vertrouwen die we hebben gewonnen. Of we hebben gewerkt naar het vertrouwen naar de klant toe, naar de bedrijven toe. Want je moet transparant zijn, laat me het zo zeggen. Je moet transparant zijn met je beleid en je moet bereikbaar zijn. Ik denk dat er dat iedereen me 24/7 kan bereiken. En je moet je informatie zo goed mogelijk doorgeven aan de mensen waarvoor ze gaan meedoen op de beurs. Dus dat is belangrijk geweest. En door het vertrouwen te winnen van de mensen, dat is de kracht. Wat zou je willen bijschaven of wat zou je anders willen? Nou, ik weet niet of ik iets anders zou willen. Ik wil wel. Kijk, wij zijn niet, we hebben het vermogen niet om een eigen beurslocatie te hebben. Maar als we dat, het is wel een streven om een goede beurslocatie, een beurshal te hebben. Kijk, wij zijn een kleine organisatie, maar als we het samen met anderen kunnen doen, zodat we echt een goede plek hebben, desnoods een van de beste in het Caribisch gebied, waardoor we goede beurzen kunnen organiseren, want dat is heel belangrijk. Die informatie van bedrijven toelichten op een, via een beurs, een platform bieden, dat is eigenlijk het streven waar we, wat eigenlijk, en dat is een gemis. Je hebt wel een hele hoop locaties hoor, in Suriname, en waar wij ook gebruik van maken. Maar dan nog vind ik dat een hele goede professionele beurslocatie, dat zou een meerwaarde zijn voor ons. En aankomende beurs, wanneer is die? 26 tot en met 30 april in het AdLife Entertainment Center, onze bekende locatie.